Op zoek naar de favorieten van de PC van Wensje komen we eerst uit bij het parcours van Van der Bos. Ze halen dikwijls in je probleem. Teke Triemstra is al zo'n week uit de rollage. Van les van een schouderblessure. Daarom doet er Joet net mooi, maar het goede nieuws is dat hij juster voor het eerst bij mij keert staat. Ja, het gaat wel knap. Juist het rijden lopen keert en dat ging ik verwachten hier. Joet een extra dag rust, maar voor de rest redelijk. Ja, want Wensje helft dus wel, maar is dat dan een kwestie van pijnvrij keertsen? Ja, ik zou waanzinnig pijnstillers nemen, dus dan is het pijnvrij. Ja, maar dat is nou nog net zo. Nou nog net, nee. Zo zal hij er dus Wensje bij wezen. Mocht het misgaan, dan staat Jacob Wassenaar standby. Dit is Marten Veenstra. Hij keert zit hier van het laatst. Hij staat met Olijnsma en Piesma op dit stuit eerste op de ranking. Van de week heen zijn wel even wat worden. Toen Piesma vierten wie had een parcours op de Jan van de Rengersdijn Ljouwert. Maar ze hier zeker bij de favorieten van de PC. Liek als de winnaars van Vlienier, het parcours van Van der Meulen. Zo noteren we eens 4 echte kanshebbers van deze PC. Want daar je het zien parcours ik bij. Cornelis Sterpstra en Tjesse Steenstra, de finalisten van Vlienier, keert ze nou met Herman Sprik. Van wie kan Lienrekke Cornelis Sterpstra nog wel blesseerd. Keert trots zijn zwieren kuitsurf ongemak nog altijd met een brace, maar ik zei binnen absolute kanshebbers. Maar deze PC liep het eens Elsenien van Elsenien winnen te kennen. Dus sluit ik de outsiders van het parcours van Jan de Groot en Bouke Triemstra net uit. In de finale treffen 12 van die favoriete parcoursen elkaar. Het parcours van Gert-Anna van der Bos en die van Van der Meulen. Het parcours van Van der Bos komt op 4 van Fjouwer en 6 Fjouwer. Het parcours van Van der Meulen op het D, maar ze komen weer om. Hier is het 4 gelijk en Skinner 6 en slaat Daniel Iziger een boeten. En dus winnen Van der Meulen, Hiemstra en Hilke Bruusma toch nog deze partij de generale. En geven ze dus misschien wel als een van de favorieten, waar wit de PC in.